Mag ik iets vragen? Mag. Zeker. Kennen we Limburgs praten met elkaar? Ja? Ja. Hi, Hi. ik ben Bas. Rachel. Hi. Rachel, kijk, dat is nog eens een stevige handdruk. We reden hier langs. Kent ze het programma toevallig onderweg van Alain? Ja. Oké. En we zitten hier lekker op de kei met een lolly. Lekker gaat te snoepen. En toen dachten we van, wat een leuke verschijning met haar dreadlocks. Dank je. Staat die goed? Dank je. Die is al lang. Een jaar of 4. Ja. Wat heeft ik doen besloten om die hoor in de dreadlocks te gooien? Het is eigenlijk vrij impulsief gewoon. Ik kwam iemand tegen die had dreadlocks en ik raakte aan de proot. En toen heb ik eigenlijk gauw een afspraak gemaakt met een kapper. En ja, een week later nooit echt even nagedacht, maar het is gewoon, ja. Ik had ze in 1 keer. Ik ben er nog steeds blij mee. Gebeurt dat vaker in die leven? Nee, dat ze eigenlijk impulsief niet. dingen doen? Nee, eigenlijk gaat niet. Want ik ben helemaal geen impulsief Nee. typeje. Nee. Ik overdenk vaak alles, maar ja, ik dacht nou, ik ga dat gewoon doen. En normaal ben ik inbesteed nadenken over wat mensen denken. En, Echt hoor. ja. Terwijl als ik tegen nou zie, denk ik bij mezelf van, ja, dat is een verschijning, dat is een vrije geest. En die het bouwt aan wat de rest van de wereld... Ja, dat zou ik misschien meer wat hebben, ja. Oké. Ja. Ik geef me gewoon steeds beter aan, moet ik zeggen. Ja, het leven is een reis, hè? Ja. En als het goed is, blijft ze zichzelf altijd ontwikkelen. Mag ik veulen? Ja, zeker. Ja? Want Rachel, vertel me even, wie werkt dat nou? Wie... Nou, de kent het zelf bijwerken, maar ik ga naar een kapper. Ik heb er al verschillende gehad, maar ik heb er nu 1 in Venlo gevonden. Maar er zijn niet zoveel mensen die dat kennen. En dus het was af en toe beter te werken. Want bovenop groeit het gewoon. En ja, op een gegeven moment moest ze dat weer van bovenuit losse hoort erin stoppen. En dat geeft me dan een bepaalde techniek. Oké. En het is natuurlijk ook veel makkelijker om het te laten doen. Om het te laten doen en het is makkelijker. Je hoeft niet na te denken over welk kapsel moet ik vandaag of weer eens feunen of proberen, dat zou ik zeggen. Ja. Ja, gewoon laten groeien en gewoon... Wat sta je nou te lachen? Dat is natuurlijk een mooi beeld. Ja, maar dan moet ik dus ergens een bepaalde lengte hebben. Hè? Maar dan kan ze ook verlengingen laten. Extensions. Ja, zoiets. En dan liet ze die eraan maken. Zo ben ik ook begonnen. Nou, Oh, denk oké. er eens even door. Dat is echt, leuk. En dan laat ze er extensions aan maken. Ja, En dan als die een eigen hoor lang genoeg ja zien... dan kan ze het eraf knippen, ja. Dus, ja. Dat is ook een race. Draadlocks is ook een race. Ja. Moet ik eens even met een baas gaan overleggen. Hey, maar het dat ook, want dreadlocks wordt eigenlijk heel makkelijk geassocieerd ook met reggae muziek. Maar niet speciaal. Daar is toch niks Niet mee? speciaal, nee, eigenlijk niet. Wat worden de reacties in die omgeving? Omdat ze Ja, zegt ik van... heb het eigenlijk tegen niemand verteld. Ik heb het gewoon gedaan. En dus net als tatoeage, dat heb ik ook nemers verteld. Dat heb ik ook helemaal niet een type misschien wat dat zou doen. Maar ik kon dat tegen nemers zeggen, want dan laat ik me beïnvloeden. En dat wil ik dan net niet. Hè. Dus ja, soms doe ik dingen wel impulsief. Moet ik het nog eens zien? Mhm. Waarom tegen iemand waarom verteld de? en dan... Ja, dat weet ik niet. Gewoon voor mij betekent het... Dus wat moet ik dat nu zeggen? Ja. Ik maak gewoon mijn eigen keuzes. En ja, daar staat dit eigenlijk voor. Maar is dat... Ja, dat hoeft ze niet met een blik te zeggen van... ik verontschuldig me voor mijn eigen keuzes. Dat is toch super cool? Ik ben hier wel trots op. Ja, en terecht. Ja. Hey, was ze even pauze in het halen nou? Ja, ik ga de Apeldoornse Vierdaagse lopen. In juli. Dat is vlak voor de Nijmeegse. En 30 kilometer per dag. Dus ik moet een beetje trainen. Al dukker gedaan? In Nijmegen heb ik hem vierdaagse? 2 keer, in Nijmegen heb ik hem 3 keer gelopen.
Ik vroeg me altijd af, wat bezielt mensen om Ja, dan... dat vroeg me ook wel eens af. Maar het is gewoon echt leuk. Het is echt tof. Is dat ook een beetje het groepsgevoel? Ja, dat is allemaal voor hetzelfde. Hè? Dat is allemaal mafkettels bij elkaar. En ja, dat is gewoon echt geweldig. Ja. En nu in Apeldoorn is het rustiger. De vriend is zo een beetje prikkelgevoelig. Ik ook, een beetje. En dus het is wat rustiger. En, ja. Vooral door de natuur. En, ja. In hoeverre beperkt zich dat in het leven, prikkelgevoeligheid? Ja, het kan lastig zien. Ik ben wel eerder... Ik ben vaak moe, maar ja, daarom is dit ook wel een extra uitdaging. Want ik ga nu gewoon lopen en trainen en dan ben ik ook moe. Maar ik moet me er wel steeds overheen zetten. Maar ja, het is gewoon ontzettend leuk. En ja, prikkelgevoeligheid, het is lastig uit te leggen. Ja, soms vroeg het werk ook heel veel van mij. En ja, dan moet ik echt wel een dag bijkomen. Of ja, na het werk ben ik gewoon echt wel moe. Maar dan ga ik nu wel echt lopen. Dus ja. Leefst in een prikkelarme omgeving? Ja. Maar ik kan ook wel neer van de weg lopen. Ja. Ja. Gewoon soms muziek op of een podcast of niks. Even zonder bedrijfsnamen te nemen, wat voor werk doe je? Ik werk in de zorg. Oké. Ja, altijd gedaan. Roeping? Ja, weet ik niet. Ik heb heel veel verschillende dingen gedaan. Ik doe nu zorg en activiteiten en dat is eigenlijk een hele leuke, goede combi. Dus ik heb het eigenlijk heel goed in de zorg. En met welke doelgroep werk je? Mensen met niet aangeboren hersenletsel. Oh. Ja, en ik heb het eigenlijk heel goed. Ik werk in de zorg en ik ben ook wel niet stressbestendig. Niet? Nee, helemaal niet. Dus daarom, ja, daar heb ik ook keuzes in gemaakt nou. Maar ik doe ook activiteiten en ja, ik ga fietsen met die mensen en ja, uitstapjes. We hebben een camping binnenkort in juni. Een camping? Een camping op terrein bij Auxiliatrix. Dus ja, dat is gewoon superleuk. Dus mensen een beetje het vakantiegevoel te geven. Ja, maar mensen die niet echt op vakantie kennen? Ja, die gaan door overdag vakantie vieren. En ja, in de enkeling blijft ook slapen in een tent. Dat heb ik vorig jaar ook gedaan. Dat is gewoon echt heel erg leuk. Ik er zelf ook vakantie van. Rachel, wanneer is dat? 15, 16 juni. Of 14, 15, 16 juni. Te gek. Ja. En dan blieft zich door ook... Ja, ik blijf er ook een keer slapen. Slopen ja. met wie moet ze noemen? Cliënten? Cliënten, ja. Ja, de meesten niet. Ja. De meesten slapen gewoon in hun eigen bed. Maar ja, vorig jaar hebben we maar een enkeling gedaan. Met 2 jaar. Nou ja, dat was gewoon echt geweldig. Is ze zelf ook een beetje vakantie. Ja, dat is echt leuk. En doorgegeten en pannenkoek gebakken. En ja. Mooi. Ja. Dus eigenlijk is dat gewoon veel meer dan alleen maar werk. Ja, en ik kreeg ervoor betaald ook nog. Dus ja. Ja, nou. Hey, en die activiteiten, wat voor activiteiten doen ze? Want ik ken bijvoorbeeld Emes, die geeft bokstrainingen aan mensen met niet aangeboren hersenletsel. Okay. En om ze te laten bewegen, om ze te helpen met coördinatie. Okay. Maar er zitten bijvoorbeeld ook mensen bij, jongere mensen met Alzheimer. Okay. Maar wat voor activiteiten doet die met die cliënten? Ja, ik doe vooral individueel. Hè? Ook niet zomaar. 1 op 1? Ja, 1 op 1. Maar er zijn ook veel groepsactiviteiten. Maar ik doe vooral individueel. Die luxe heb ik. Ja, dat is echt luxe voor mij en voor de cliënt. Maar we doen ook kaarten maken als iemand zoveel jaar in dienst is. Of ja, mensen laat ik dan met verf op een kaart gooien of op een schilderij. En ja, dan maken we dan wat van. Ja, dat is gewoon leuk. En we wandelen en fietsen en doen uitstapjes. En dat moet ik 8 uur per week doen. Ja, dat is gewoon echt leuk. Dus daar is die genoeg over
18 eigen weg te gaan, zoals nou. Ja. En hoeveel mensen kennen in de zorg bedoel je of privé? Nou, in privé. Ja. Gelukkig wel. Dat heb ik ook wel nodig. Iets voor ikzelf. Ja. Bist je een gelukkig mens? Ja. Ja? Ja. Oké. Zorg goed voor zichzelf. En zorg dat ze gelukkig blijft. Dank. Doe ik. Ik ook. Leuk om dich te ontmoeten. Dat vond ik ook. Ja.